Dag dames en heren, ben ik weer met de belangrijkste nieuwe vinyl releases van deze week. En de belangrijkste is natuurlijk de nieuwe Paolo Nutini. Eindelijk. 8 jaar moeten wachten, er gingen de wildste geruchten rond van wat hij allemaal in de afgelopen 8 jaar gedaan zou hebben. Hij zou zwerver geweest zijn. Het één groot mysterie, mensen. Maar het belangrijkste is, hij is terug. En niet zomaar geweldige nieuwe plaat. Ik heb hem gisteren al van begin tot achter mogen luisteren. Heel erg goed. Ook echt de moeite waard, want 4 plaatkantjes, 16 tracks, 70 minuten. Geweldig. Nieuwe plaat van Paolo Nutini. De titel, ik moet even spieken, Last Night in the Bittersweet. Hele mooie plaat. Dan kom ik bij de Bob's basisplaat van deze week. Want er is ook een plaat die mij helemaal raakte deze week. Heel erg mooie plaat van Joan Shelley, The Spur. Wat een wonderschone stem en wat een wonderschone liedjes. Denk een beetje in de stijl van Joni Mitchell, Laurel Canyon, die sound. Alleen dan moderner. Heel erg mooi. The Spur is een absolute aanrader, luistertip. Of Forever Blues, de albumopener. Heel erg mooi. Bob's basisplaat deze week. Joan Shelley, The Spur. Luisteren. Dan ook al zo'n mooie plaat. Jonge. Met de neus in de boter deze week. Heel erg mooi. Fleet Foxes. Vorig jaar opgenomen. A Lonely Solstice. A Very Lonely Solstice. Live opgenomen in een kerk vorig jaar. Dus toen gelivestreamd. Met alleen de zanger-gitarist van Fleet Foxes. En een koor die af en toe meedoen. Onder andere een nummer Wading in Waist High Water. Heel erg mooi. Heel erg mooie akoestiek door de hele plaat heen. Door die kerk natuurlijk. Schitterend. Nieuwe Fleet Foxes. Heel erg mooi. Ook een nieuw werk van Nick Cave. 7 Psalms. Hij stort psalmen over ons uit. En een mooie spoken word plaat met een hele mooie soundtrack erachter. En die soundtrack staat op de B-kant van deze 10-inch. Nog een keer zonder de spoken word. Heel mooi. Holly Cook dan. Happy Hour. Zomer. Denk een beetje van die jaren 80 reggae pop. Die toen heel erg populair was. Lovers Rock noemen ze dat. Een update daarvan naar de moderne tijd. Heel erg lekker zomers. Holly Cook, luistertipje Kush Queen. Die staat natuurlijk in onze luistertiplijst op Spotify. Link hieronder. Volg hem, blijf je op de hoogte. Purple Disco Machine, een 12-inch single van hun Wake Up. UB40 splitste een aantal jaar geleden in 2 bands. UB40 en UB40. En dit deel van UB40 heet UB40 featuring Ali Campbell en Astro. Volgt u het nog? In ieder geval een nieuwe UB40 dubbelplaat. Lekker aan het begin van de zomer goed getimed. Een nieuwe UB40. Nog meer reggae dus. Dan heb ik nog 2 country plaatjes. Midland om te beginnen. The Last Resort. Greetings from Midland. En we hebben een nieuwe Hank Williams Jr. Dat is dus de zoon van Hank Williams en de vader van Hank III. Ja, Rich White Honky Blues heet hij. En die is opgenomen en geproduceerd door Dan Auerbach van de Black Keys. Dus ik ben heel benieuwd hoe deze klinkt. Vast heel erg lekker, rauw en goed. Ik ga hem straks luisteren. Nieuwe Hank Williams Jr. Dan reissues. Ik heb een paar hele mooie verzamelaars. Ik begin met Hip Hop Collected. Kwam een aantal maanden geleden al uit in een limited edition rood vinyl. Nu is hij op zwart vinyl. Met alle classics. Ice-T, Run DMC, Beastie Boys, Houdini, Wu-Tang Clan, Nas, Mobb Deep, Busta Rhymes. Hele goede tracklist. Dan hebben wij een ouderwetse rock ballads verzamelaar. Die kwamen zo eind jaren 80, begin jaren 90 een hoop uit in dit genre. Rock ballads. En dit is er weer een. Heel erg leuke tracklist. Ik zie Bon Jovi, ik zie Def Leppard, ik zie Alice Cooper, ik zie Poison. Ik zie, en dat is trouwens niet Alice Cooper met het nummer Poison, maar Alice Cooper met Only Women Bleed en Poison met Something to Believe In. Dat even gezegd hebbende. Aerosmith, Ugly Kid Joe, Pearl Jam zelfs, Vandenberg, REO Speedwagon. Hele vette rock ballads verzamelaar.
ouderwets. The Hoochie Coochie Man featuring John Lord, Danger White Man Dancing, dubbel LP. Lucius, de zingende dames die onder andere in het, de achtergrond zingen bij Roger Waters. En Roger Waters doet ook op deze plaat een mopje mee. Lucius Nudes, dit is trouwens geen nieuwe plaat, het is uit 2018. Cool. A Collection of Acoustic Songs. Joe Bonamassa, Blues Deluxe. Zijn Blues Deluxe album in een deluxe versie. Ja, classic album remastered. Burgundy Red Double Vinyl. Tim Buckley, mooie reissue op geel vinyl van Goodbye and Hello. More Sheba, Dive Deep. Een plaat uit 2008. Even kijken, ja, twee reissues van Case Choice. We hebben Paradise and Me en Cocoon Crash. En Paradise and Me is op wit vinyl. En Cocoon Crash is op wit vinyl. Allebei op wit. Case Choice uit België. Met ja, hun twee hit albums, kunnen we eigenlijk zeggen. Een mooie heruitgave van Ryan Bingham, zijn live plaat. Plaat van een paar jaar terug. Hele goede country artiest. Country, rock, blues, alles zit erin. Aanrader. Vorige week had ik een ja, zo'n original Mobile Fidelity Master Recording uitgave van Alan Parsons. Die kondigde ik aan en die waren meteen weg. Dus ik ben benieuwd of dat met deze ook weer gaat gebeuren. Eldorado van Electric Light Orchestra. Heb ik er ook maar een paar van. Dus mocht je hem willen. Deze ja, Super Vinyl Mo-Fi uitgave. Wees er snel bij. Die Alan Parsons. Heel veel vraag nagehad daarna nog. Ik hoop dat ik hem nog binnenkrijg. Maar dat weet je met die titels helaas nooit. Ik zal altijd afwachten. Dus ja. Mocht ik ze weer binnenkrijgen. Hoor je het hier. Ook nog even aandacht voor deze mooie box van John Mayer, Where the Light Is, live in Los Angeles. Die gaat binnenkort, zoals de meeste dingen, in prijs omhoog. Ik heb nog een stapel op de kop weten te tikken voor de oude prijs. Dus dit zijn dan 4 LP's in een mooi boxje voor nog geen 50 euro. En dat is zeker de moeite waard. Hele erg vette plaat van John Mayer. Nog 2 Record Store Day dingen die ik weer binnen heb. Pearl Jam is weer, ja, heb ik weer een aardige stapel staan. Live and Two Legs. En ik heb die Collective Soul Discipline Breakdown. Geweldige plaat die ik pas nu ontdekt heb. Een 90s rockplaat. Daar hebben we het ook over in de laatste aflevering van de Bob en Bas platencast trouwens. Er zit zelfs nog een prijsvraag aan verbonden. Als je weet waar de eerste nummer toch op lijkt. Die melodie van het eerste couplet. Ik word er gek van. Het lijkt ergens op, maar ik weet niet waarop. Ja, kijk die platenkast en luister deze plaat. Collective Soul, echt een aanrader. Geweldige plaat. Heb je dan geen jazz binnengekregen, hoor ik jullie vragen. Zeker wel. 2 plaatjes. El Di Meola, John McLaughlin en Paco de Lucia. Saturday Night in San Francisco, live. Dus die is binnen. En ik heb een absolute classic. Mooie heruitgave. A Love Supreme van John Coltrane. Hele mooie heruitgave op, gewoon op Verve Records, dus een officiële super kwaliteit. 28,95. Ben ik er doorheen voor deze week? Ja, ik zou zeggen, kom gezellig langs of shop online op bobsvinyl.nl. Staan al deze titels op en kun je lekker snuffelen naar andere plaatjes. Maar het is nog gezelliger om naar de winkel te komen in Aderiksel. Vrijdag open van 1 tot 7 en zaterdag van 10 tot 5. Hopelijk tot hier of op de site. Doei!